Hello và welcome to our YouTube channel. Ikasan lida nilabun nagsikawa as malasa as nino obligeni season vela to ano videos is kung spendi na marach sabit ons yeah asal tuan itu na marach yeah yeah kung spendi na marach sabit ons ons heb ik uit, maar ons gaan willen samen, ik heb besloten van willen samen. Ik ga mijn best proberen om video's te maken voor jullie. Ja. So, ik heb klaar was. Wat is zeg, ik heb ook klaar voor keer aangesmeerd. Ik ben nou niet, ik ga nou kleren strikken. Ik weet van dat ik kleren uitgaan, maar ik weet ook dat ik ga aantrekken. Ik weet niet of zij die kleren en trek even uitgaan, maar kom misschien wel ze gaan intrekken, maar ik ga niet naar strik. Zo als je komt en dan is er iets om aan te trekken, iets dat klare strikken en wat. Zo ja, ik hoop jullie gaan doen. Dat voelt wel weird om alleen te pakken. Nou, like, wat doet dat? Anyway, gaan we dit nou. Moet focussen als ik kleren strikken. Ik ga niet een video maken vandaag kleren. Ik ga een video maken vandaag kleren strikken. Anyway, ja.
Oké Jelle, ik heb ook klaar strik. Nou ga ik mijn naast doen. Maar ik ga maar niet een met normal Q-tips. Even kijken. Anyway, ja. So, dan ga ik gewoon mijn naast te doen. Maar dat is nog één, maar als ik kom aan, ik laat je weer alles zien. Zolang ik mijn naast doen. Die is hoe het lijkt met die eerste koud. Maar dat is moenie. Kijk nog. Dat het oorlijnen in de kleren is. Maar dat is ik hou van oorlijnen in de kleren. Anyway, maar nu dan naar dit kijken. Die is hoe het lijkt met die eerste koud. Maar ik ga het nog een koud geven, want die koud is bij de lach. So dan gaan we zerikens aanmaken. En ik is baie dom in hierdie kant aan. So, kom eens probeer maar gewoon. Maar ik ga willen wijzen. Julle, ik heb nog vir julle 'n hele speech gelewer. Om vir julle te sê hoe ek nu mijn rechterhand kan painten. En oh my god, ik heb nou letterlijk, ik heb nou dit gepaint. En maar dat lijkt niet te beter. Ik heb het nog gepaint. En toen praat ik samen met jullie van hoekom ik het moeilijk vind om mijn rechterhand te painten. En ik is bij het doen met mijn linkerhand. Toen ik nog kijk op de video, die video was toen nooit te recorden. Dus ik heb de record gedaan. Anyway, ik heb die dagen kijken. Anyway, ja. En toen ik nog zei, ja, dit nog een koud geven, want dit is te laag. So, ja, ik ga verder wijzen hoe die eindresultaten lijkt. Ja. Als we onderstel hoe dit moet lijken. Ik heb daar met een kwaai overlijnen aangekleed, Melissa. Anyway, die is dat is hoe dat veronderstel is om te lijken. Miauw. So ja, dan ga ik met die hand, mijn rechterhand, in opposite die hand, mijn rechterhand een tweede koud geven. En dan ga ik die blank Q-tips vooraan smeren. Dat is een beetje zo'n topcoat. Ik gebruik het als een topcoat. Die staan op dat het een topcoat is. Die staat het double blank nail polish. Ik gebruik het als een topcoat. Zodat die een beetje meer kan blank. Anyway, so ja. En dan gaan we dat nu al. Hallo. Wat heb jij met wat te zien is? Hallo Jelle. Hallo Jelle. Zeg wat is jouw naam? We gaan hallo zeggen. Dat is fijn. Oké Jelle, daar is mijn les. Daar zijn we. Anyway, Jelle, ons is nou op pad. Jelle weet je waar je dus gaat. Jelle weet nog. Oké. Is zo. Anyway, ik heb ook gezegd waar je dus gaat, maar ja, hij gaat verder wijzen. Jelle, ons het nou een beetje basgerij. Nee, maar ik heb ook al basgerij, maar ik vind nu dat excited hoe ons basgerij. Jelle, die is een big reveal. Kijk, waar is ons? Ons is ingeschakeld bij DHL Stadium in Kaapstad. Bij die Stormers en All Blacks Sagheim. Wow! En ons het voor Melissa hier. Wow!
just rivalry. Let's welcome. Hallo julle en bye. Julle ons het nou by die huis gekom. Ek hoop julle het die halwe dag saam met ons geniet. Ja, ek gaan probeer om meer vlogs te maak. So ja, ek hoop julle het dit geniet en ek het mos nie weet julle gewys like my dans. Like, oh my goodness, ons was nog lekker gesels. Dis my dans like so bye. Anyway, ja. Alle mense wil nie nou praat van alle mense is nou moeg. Alle mense is nou moeg. Julle, dit is nou voor 12. Ons het like, is nou seker 11:15. Ons het 11:30 so kan vir huis gekom. Maar ja, julle, ons is nou so, ons is baie lekker moeg. Ons gaan baie lekker slaap. Maar ek hoop julle het dit geniet, soos dat ons het geniet het. Bye guys, like, subscribe en comment of julle en sê in die comments of julle meer sulke vlogs wil hê. Okay julle, kom ek gaan net vir julle vandag wys wat Melissa maak. Bye.